Wie waren Robert Winston Smith en Charles Grant MacDonald die hier begraven liggen? Erkentelijk zijn we dat luchtoorloghistoricus Wim de Meester, ook de ontwerper van de database van Wings to Victory, ons daarover straks meer zal vertellen. Waar staat Wim? Oké. Ik open deze ceremonie met een gedicht, eigenlijk een gebed, getiteld An Airman's Prayer. Almighty and all-present power, short is the prayer I make to thee. I do not ask in battle hour for any shield to cover me. The vast unterrible way from which the stars do not depart may not be turned aside to stay the bullet flying to my heart. I ask no help to strike my foe and see no petty victory here. The enemy I hate, I know to thee, is also dear. This is what I pray, be at my side when death is drawing through the sky. Almighty God, who also died, teach me the way that I should die. Ik wil u vandaag meenemen naar die voor Flight Lieutenant Robert Smith en zijn navigator Flying Officer Charles MacDonald, noodlottige 9 oktober 1943. De eerstgenoemde kwam uit Australië, de tweede uit Canada. Op deze dag, 9 oktober, zijn ze met nog 23 andere vliegtuigen opgestegen, even over 11 uur in de ochtend, om doelen nabij Metz, net onder Luxemburg, te bombarderen. De weersomstandigheden waren bar slecht. Maar hoe kwamen zij dan hier, kan men zich afvragen. Het antwoord ligt besloten in de gemakkelijke herkenning vanuit de lucht van de Zeeuwse delta. Uiteraard was het bekend dat deze delta een krachtige verdediging had, maar het risico werd genomen om deze zone zowel op de heen- als op de terugvlucht te passeren. Vertrouwd werd op de bijzonder hoge snelheid van de Mosquito en op het vliegen op een hoogte tussen de 50 en de 100 meter. Gelegenheid tot vuuropening door de Duitse verdediging zou op deze wijze beperkt blijven tot enkele seconden. Voor Robert Smith en Charles MacDonald heeft deze tactiek niet gewerkt. Nadat zij werden opgemerkt door de Duitse afweer, werden zij aansluitend zwaar onder vuur genomen en de Duitse kanonniers waren geen beginnelingen. De machine werd vol getroffen. In de gevechtsverslagen wordt volstaan met de vermelding dat direct onder het leidende toestel een explosie heeft plaatsgevonden, maar wat verder gebeurde weten we niet. De piloot is naar het zuiden afgedraaid, weg uit dat spervuur, om uiteindelijk toch nog neer te storten hier in IJsendijke. Waarom de bemanning het toestel niet met de parachute verlaten heeft, weten we ook niet. We kunnen slechts gissen. Wellicht vloog men te laag. Was een van hen door scherven gewond geraakt, of misschien beide wel? Een antwoord kan niet meer worden gegeven. Robert Winston Smith en Charles Grant MacDonald waren afkomstig uit Australië. Ze behoorden tot het 464e Squadron van de Australian Air Force. Robert Smith was 23 jaar en Charles MacDonald 27. Op 9 oktober 1943, in volle bezettingstijd dus, steeg een vliegtuig op van Royal Air Force vliegveld Sculthorpe aan de Engelse westkust. Het vliegtuig was een Mosquito, een tweepersoons houten jachtvliegtuig dat ook bommen kon afgooien. En samen met 24 andere vliegtuigen stegen zij op iets na 11 uur 's ochtends.
Hun doel was het bombarderen van een fabriek voor vliegtuigmotoren in Metz. Maar vanwege de zware bewolking en mist waren zij gedwongen de kust van het bezette Zeeland te volgen. Boven de monding van de Schelde kwamen de vliegtuigen onder hevig vuur te liggen van Duits luchtafweergeschut. Eén vloog door de vreselijke weersomstandigheden naar het noorden en kwam terecht boven Antwerpen. Daar liet het per ongeluk zijn bommen vallen en blies daarmee zichzelf op. Het vliegtuig van Smith en McDonald werd boven de Schelde door vlakgescoot geraakt. Het stortte neer in de Klarapolder in de buurt van de boerderij van de Dobbelaren. De 22 anderen vlogen door en bereikten Metz. Slechts 1 vliegtuig wist door de zware bevolking de fabriek te bombarderen. De andere vliegtuigen bestookten de alternatieve doelen. 1 vliegtuig werd geraakt en crashte bij Metz. De 21 anderen keerden terug naar Engeland, waarvan 2 zwaar beschadigd. De plaats waar de Mosquito van Smith en McDonald bij IJsdijk neerkwam, werd door de Duitsers afgezegd en onderzocht. Het was nog volle bezettingstijd. Ook de lichamen werden onderzocht. En ze werden een dag later om 4:30 in de middag met Duitse militaire eer op de begraafplaats hier ter aarde besteld. En daar liggen ze nog steeds. Zij en hun graven zijn opgenomen in de gemeenschap van IJsendijken. Eén voor de nabestaanden en huidige familie troostrijke gedachten. Elk jaar maken hun graven deel uit van de herdenkingen. Dit jaar vieren wij 75 jaar bevrijding van onze streek. Vieren, of liever herdenken. Want na de gewelddadige strijd die met de bevrijding gepaard ging, de vele verwoestingen, gewonden en doden, heerst in de streek een sfeer van doffe ellende. Die sfeer is pas na de wederopbouw geleidelijk veranderd. 2 van die doden waren, zoals gezegd, Robert Smith en Charles McDonald. In hen gedenken wij alle strijders die hun leven gaven voor onze vrijheid. Wij zullen hen niet vergeten. Dank u.